Boetenpleets de Klinse sammelen leefhavers van wijn uit de Tweede Wereldoorlog van 4 en 5 mei. Een weekend met betinkingen. Ja, het Klinse weekend dat is een kampement. Hè. Wij hier op het landgoed hebben wij een kampement opgebouwd. Nou, wij zijn eigenlijk al je lid van Keep Them Rolling. Hè. Dat is een club van verzamelaars. Hè. Die verzamelen en houden eigenlijk de voertuigen uit de Tweede Wereldoorlog in stand. En wij zijn een onderdeel van Keep Them Rolling. Hè. De Friese tak, zo mag het eigenlijk zien. Daar mag het sasje in. Hè. De hele hobby die wordt eigenlijk in stand gehouden door liefhebbers. En mensen met interesse voor de voertuigen uit de Tweede Wereldoorlog. Wij zijn om 1 uur ben wij vertrokken richting Holwert. Daar hebben we een hele ceremonie op de Zeediek. En jongen hebben we dodenherdenking, dat doen we hier op het landgoed. Maar mannen, om 10 uur willen we een internaat verwachten. Daar hebben we een hele grote tocht, een lange kolonne van een 70 voertuigen die door de provincie heen trekt. En dan met name het gebied Noordoost. Daar is een route uitzet waar we al hier om deelnemen. Het jat er wel helemaal bij, hè? Ja, dit is helemaal echt. Hè? Dit jouwt wel weer even een extra dimensie.